Veendorp. Druk van Duin. En dat applaus wat u hoort is voor het vanmiddag overleden dochtertje van Antoine van der Linden, want zij werd 6 jaar. Het spandoek sterkte Antoine van der Linden, kwam hier natuurlijk 2 keer te spelen en heeft ook nog een tijdje als commercieel manager gewerkt voor Emmen. Afvallende bal weer opgevangen door de speler van Emmen. Daar komt AZ in de problemen. En Emmen dus het balbezit met Jansen. Loen. AZ onder druk. Loen bij de tweede paal. En een goede mogelijkheid. Peters was het die uiteindelijk kopte. Veendorp. Nou, is dit de mogelijkheid voor Banning? Oh, zit deze. Ja, bij Emmen denken ze aan het doelpunt. En hij was dichtbij de openingsgoal, Alexander Banning. Veendorp, die kijkt. Banning wordt hier gevonden. Met links. Nou, die zit niet. Daar hebben we geen videoref voor nodig hier in Emmen. Balbezit voor Klok. De voorzet. Ah, oh, goede voorzet. Banning komt net iets te kort. Weer de mogelijkheid voor Emmen. Lastige bal voor de doelman. Is dat de 1-0? Nee. Veendorp was dichtbij. Ja, Olij is een fantastische reflexdoelman. Maar met hoge ballen heeft hij nog wel eens wat moeilijkheden. Ja, in 2000 veldmaten. Klok. Klok. Nou, misschien nu. Oh, regeling schiet hem zelf bijna in de kruising. Ze komen dichterbij. Ziet er allemaal dreigend uit, maar het is allemaal net niet bij Emmen tot dusver. En dan ineens snel. AZ. Oeh, hetzelfde kan blijven staan. Oeh, een overtreding trouwens van Hardijk. Die krijgt daarvoor terecht de gele kaart. Er was even wat ruis op de lijn tussen Telgekamp en Gerson Klok. En Hardijk die dacht, dit was mijn moment. Veldmaat gaat naar de eerste paal. Weggewerkt, opgevangen door Bel. Bel. Banning. En nu dan. Oh, goede reactie van Olij op de inzet van Bilate. Banning en Bilate. En de goede reactie van Olij. Jansen nog steeds. Banning. Is dit het moment? Banning! Nee, weer Olij. En in de naastoot Mamedov ook niet. En zo is Emmen ontzettend dreigend. Maar ja, hij moet er toch nog een keer in. Jacobs. Einarsson zou kunnen. Hier, Einarsson. Ja, voetballen kunnen ze wel. Dat is een lekker balletje. Search. Nou, aanname en schieten. De bal door alles en iedereen gemist. En het is nota bene een verdediger. Klok die de bal achter doelman Telgekamp werkt. Ja, je kan ook nog te veel naar voren lopen met z'n allen. Het is ook het... heerlijke balletje van Einarsson. En Jacobs die staat daar gewoon heerlijk vrij. Die kan aanhalen. En via wat spelers van Emmen valt die bal gewoon binnen. Ook nog een penalty. Ja, dat kan er ook nog wel bij. Ja, Einarsson deed het handig. Het is niet de avond van Klok. In blessuretijd krijgt Jong AZ ook nog een strafschop. En zo is die derde periode titel steeds verder weg. Duin voor zijn tweede in de Jupiler League. De spits van AZ onder de 19 maakt het af. 0-2. Jelle Duin heeft hard gewerkt vanavond. En Klok is toch eigenlijk wel de slemiel ook, hè? Jong AZ wint met 2-0 van Emmen. Emmen klopte wel aan de deur, maar maakte het niet af. De eindpaas was vaak niet goed, het tempo te laag. En zo liet Emmen heel wat mogelijkheden liggen. Tot het moment dat Klok de bal achter de eigen doelman werkte. En dus
is de desillusie groot hier in Emmen. En voor de zoveelste keer is het weer net niet met Emmen als het erom gaat.